Er binnen 2400 proteststemmen intjenen tegen de Wiemoendenplan van de provincie. Dat is de toch inwoners van het gebied tussen Makkum, Bolzert en Haas, die het haar vrienden haar in actiecomité Hart Friesland mooi. Ze vielen haar uitvallen door het plan om 100 windturbines deel te zetten. De ijsbaan van Jensen rint leeg. Al rond de weekend had de ijsclub de baan onder water gezet, maar dat rint er dagelijks weer aan. Nu alle gedachten had het te krijgen met de nieuwe riolering bij het parkeerplak. De gemeente beziekt het probleem op te lossen, zodat er bij winterwaar gewoon rijden worden kan. Dwarsbelang binnen het schrokken van de nieuwe dienstregeling van bussen. Die wordt nog aan je oernaam terug Arriva. De bij verdwijnen in tientallen dorpen een soort bussen tussen 9 uur maas en 12 uur middags. Onder oren in Watten, dwarsbelang daar wel in olis met de provincie. Recreatieondernemer Harry Westers wil zijn plan voor een wellnesscentrum in het oude zwembad van het Amelon aanpassen. Ze willen gebouwen minder heeg en komen ze 4 uit elkaar te staan. Dat betekent wel 8 hotelbedden minder. Daarmee komt Westers te onder de bezwieren van de gemeente. Jongen vannacht enkele buikers, maar sneeuw en kans op gladens. De temperatuur leidt correct onder het vriespunt. Morgen eerst nog wat zin, maar later op het dag winterse buien met rein, hagel en wierte sneeuw. Het wordt als 4 graden.